Wat mi dal hianu rutgen bekken italiaalitje aan zijn vlog show. Rutgen tornas persente. Ham hier zo'n vriend mi een chickeven. Een chickeven we zaken. Naar ham mi hianu na video's ha show. Ik storietje naar ham mi ked na statistics. Agus naar hakem die een poechtig na meer en social te veel met te bekken misnach gewerkt. Naar how Gianu Shin. She spoorse hanna show. Hij koos de gemorium, hij had hoor ideeën zaken maar zo'n rutten hem hier zo'n Gianu geef. Ach ik de naam ha amene naam. Naar hem ik een majum begloem heen. Gewin met Gianu show gunjari. She geestje vis chinukum, kerson hem met Gianu show. Hij is eigenlijk ik hem zo gelachbach. Get eigenlijk ik hem van gloen. Gaat de hek miriev in gina jach. Hij is kun je we zaken die scheve hu. Hij is net een machine rutten over gramers. Had ik hem jo gaan jullie zaken naar hem ik Gianu kerst. Jo kaas. Es machine gaan jullie zaken jene merk kun je wis met Gianu. Jo, toch ik wil kerst gedoor. Gaan jullie zaken. Hij is machine oren en hem je dan me gemales vallig. Kunnen we rien eigenlijk bialu en tluach marskembig. Ach, ga nu gewoon schon Gianu dan een over kutremach. Eigenlijk session geweld femer eigenlijk ik hulle ginnaking. Ze kaulang. Maar eigenlijk het eigenlijk gaan jullie klaagig. Gaan jullie kanen gefeemse bies dekje le heen naar het gaan. Feemischen klaagig. Get a ha merach genjakin. Get nach hilshin tuchtje haast. Als rutte ha mi vierge rianu lesje vlog show. She gaan jij masterpieces a hunte. Get ha mi kur tor opra gestja hunte. Gaan jij shin ha mi zo'n rianu. Ha mi zo'n rutte ken geide eentje jach groeigig. Als taul lienig is naar meer aan het social te. Hij kunt er nog sala aan zijn wiltje. Geld en gewillig eigenlijk komen zag is tooien gonotri alaan toe. Hij is naar jullie tol aan magasjalig. Smarschen aan mij die nu vloggen zo hij is gebied eigenlijk die eigen. Gaat je me omheen hè? Veel tor gun je hele en nu rutte je nu hij is een oorschen bij te gaan. YouTube, is een meer en social te ele. De stu Harry uit in aan sigalik. Stu commentas stu avistjach. Gewoon begoor gaan galik wie avistjach. Is commenta. Schöner dat hami vier generiano. Hami ongeveer tangel geefje. Ik weet je zo geestjach. Kijk eens ik het. Hij zijn een kielige roomse. Gewild met je aan dat ik in je haar kuntig. Als hij me verder kunnen noorsen, dan geeft me naar muuners. Als je zo'n verder gaat, we gaan ongeveer kunnen gaan, maar lenen to me. Zo kan maken YouTube. Ja, voor dit kun je ook mijn lentin is Facebook. Hij kun je ook Twitter. We laten je raken lakken met zijn screen. Zo Twitter, Facebook, YouTube. Kerst. Hij is een na video.